Een zeer goedemorgen allemaal. Welkom weer op een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Steven de Remers. Ik was weer eens aan het vergeten. Voilà, ça. Straks de Q&A opnemen. De vlog is eindelijk gelukt. Van shopping in een Genk. Er waren een paar problemen. En die wilden niet werken. Ik heb het dus nu de ganse nacht heel rustig laten renderen. En dan is het wel gelukt. Want het ging maar heel rustig omhoog. Ja, ik heb een klam tot en met. Ja, daar zitten dan weer brieven tussen. Oh, zo hatelijk. Zo hatelijk. Dus even kijken. Mijn uitbetaling en dat is van mijn auto. Voilà. Dan breng ik dit alleen maar mee. Dan kan ik dat zelfs bij haar open doen. Ja, ik ga naar mijn schatje toe vandaag. Ja, vandaag heb ik nog een kleine verlofdagje. De allerlaatste. Tot zelfs iedereen, want ik ga ze niet beginnen te rijden. En dat mag ik niet filmen, hè? Dat weten jullie. Hehe. Allee. Tot straks allemaal. Yo, yo, yo. Hallo kikkers en welkom op de Q&A, niet van 20 mei, maar wel van 27 mei. Voilà, dat is weer al veranderd, hè. Zo, we gaan eens naar de Discord Q&A. Daar zijn heel weinig vragen gekomen. Maar twee. Van Leuke P. Ik zeg niet dat je een loser bent, maar waarom gedraagt je je gelijk ene? Ik weet dat niet. Ik weet dat totaal niet. Altijd liegen en ons negeren. Negeren niet. Luister is nu eens nog eens goed. Ik ga het nog een keer eens uitleggen. Wat ik allemaal op mijn eigen doe. Ja. 1. Content maken. 2. Werken gaan. 3. Content in elkaar steken. 4. Mails beantwoorden. 5. Instagram berichten beantwoorden. 6. X berichten beantwoorden. 7. Facebook berichten beantwoorden. 8. Website in orde houden. 9. Ook tijd spenderen aan mijn lieverd Bea. En dan de rest. Ook tijd spenderen aan mijn goede vriendin Chris. Ook tijd spenderen aan mijn goede vriendin Evelien. Ook tijd spenderen aan mijn goede vriend Glenn. En dat doe je dus allemaal alleen, hè. Echt waar, helemaal alleen. Voilà, dit zijn eigenlijk de vragen van Discord. Dus ik kom zelfs helemaal terug voor de Q&A. Voor YouTube. Dus ik zie jullie allemaal straks terug. Dus ik hoop dat er nu massaal wel gereageerd wordt op mijn topic van 3 juni 2024. Dan wordt het terug opgenomen. En dan, ja, voilà. Dus, Leuke P, ik zeg niet dat je een loser bent, maar waarom gedraag je je gelijk ene? Dat weet ik niet. Dat is al 1. En 2, altijd liegen en ons negeren. Voilà, dat weten jullie dus nu ook al, waarom dat ik jullie negeer op Discord. Dat is gewoon omwille van dat ik heel weinig tijd heb om, ja, dingen te doen. Dus, wacht, ik ben nu eens even gaan kijken. Dan ga ik ook nog gauw een hele snelle ronde, dat ik toch nog op Discord ben, een shout-out ronde doen. Shout-out naar Beake 1996, de DC, Exo, Braka, Core ZX, Dessia VN, Eline, Emiel,
Chingxi, Libby, Monster Ultra, Nails, Peterken, Scorita, Alivator, Aquatance, Alexander, Avob, Bird, BRNT, Buttermew, Charlie Fox, Christian, Klookie Flanel, Cobalt Building. Oh, later is denk ik wel een online gekomen. Ja, e-mail. Oké. Dan zetten we het aan Dapot KSC, Devin Doogie, Ebert de Mullenare, Eddie Frans Merks, Merks Gelddof, Faye Fallon, Francis, Fred Kroket, Groene Marokkaan Konijn, Hamza, Harige Emiel, I Love Kitten 69, Intern, Jalopzeg, Jasper DH, Jos Amede, Jof, Kazim, Kevintje 87, Kum, On My Face, Kipknot, Kobe, Lambikske, Leuke P, Liesje X, Louis, Melofsky, Marokkaan, Macaroni, Hesp, Mosalex, Minion, Nado, Andy, Necro, Ninjake 11, Oli, Patte, Paul, Paul 12 jaar oud, Pokémon Go, Peterken, Platvis 68, Ruben S, Scorregina, Seppe, Seppe Skate, Seymour Butts, Speedy, Stefanos Place, Steven Noppen, Stingsmurf, Timo, Tripstar, Juicy HD, Weske, Jung Reispak en Zwembad Vlogger. En Trost. Voilà, ça. Daar hebben die ook allemaal al gehad. Voilà, ça. Bij deze ga ik jullie... Dus ik ga hier, ja, dus ik heb jullie allemaal een shout-out gedaan. En dan kom ik zelfs helemaal terug voor de Q&A op. Zo, naar mijn vriendin gaan te halen, gaan we hier wat Rummikub spelen. Zoals gewoonlijk. Want ik heb nog veel in te halen, of al heeft zij veel in te halen. Even kijken, hè. Nee, ik heb 20 en jij bijna 20. Ja, 1, 2, 3. Nee, ik heb 19 tegen 20. Ja. Klopt. Terwijl gaan we ook dan naar Praga Lekios live luisteren. Dat is een podcast van Praga. Die ook vroeger mee heeft gewijd bij Junk TV, bij Frank Molnar, bij Pablo Eekman en noem maar op. Dus ik ga eens rustig naar hun podcast insluisteren. De podcast kunt je dus live zeg ik nu, ja, ook live meevolgen, ook op hun Twitch kanaal zie ik, en YouTube. Elke week fileert de crew het belangrijkste nieuws uit de gamewereld live via Twitch en YouTube. Voilà, dat staat er als bij als informatie. Voilà, dat gaan we dus even ook beluisteren. De vlogs zijn perfect op tijd online gekomen. Zowel om 4 uur tot 16 uur als om 7 uur, om 19 uur dus online. Op mijn YouTube-kanaal. Kanaal. Voilà. En nu ga ik naar Praga luisteren en de andere drie mannen. Tot later allemaal en we gaan nu Rummikuppen. Zo, ik heb even ondertussen tijd ook een klein stukje aan de Q&A opgenomen van Discord.
Valessa, ik heb nog even iemand bedankt. Merci. Peterken, een shout-out naar jou toe. Dus even verandering van zaak. De stand is gelijk gebleven. Met Rumi Cup, er is dus geen Rumi Cup gespeeld. Omwille van... Er is iets tussen gekomen en dat moet niet iedereen weten. Voilà. Ik ga Bea nu naar huis doen, huis brengen. En dan ga ik aan deel 2 van de Q&A opnemen. En dat is de Q&A van... Dank u mensen dat jullie mijn zangtalent accepteren. Blauw duimpje omhoog. En van ook de tussentijd even schouder nog in. Dat is, ik ga dus naar X-Lan toe. xlan.be. Surf daar ook eens even allemaal naartoe, naar www.xlan.be. Daar ben ik en Bea ook aanwezig op 27, 28 en 29 september in Nieuwerkerken. In de... Oh, hoe noemde dat het daar weer? Weet jij dat nog? Nee. Wezen? Nee, dat is oktober al. De brug. OC de brug. OC de brug, daar zijn we dan. Voilà, dan weten jullie dat. Dus schrijf u... Ja, zeg maar. Is dat niet... Ja, ik kan niet uitspreken, maar iets met kerken. Ja, Nieuwerkerken. Nieuwerkerken. Voilà, dat is in Nieuwerkerken, ja. Dus daar zijn we terug aanwezig. 27, 28 en 29 september 2024. En hoogstwaarschijnlijk hier ook. Ik alleen dan. Freak-o-matic. Ik zie je graag met je sms'jes dat je dat zegt. Ik heb die in mijn zak. Nee, ik ga het niet zeggen toch? Ja, leven is soms voor de rappen, hè mensen? Het leven is soms voor de rappen. Rap. Valassa. Voilà, en nu naar mijn wagen gaan. En dan zie ik jullie allemaal straks. Dus als wij gehaast zijn, ofwel vergeet ik wel dat ik eens iets, oftewel vergeet mijn vriendinnetje eens iets, ofwel een andere vriend van mij vergeet wel eens iets of zo. Ja, maar de neus is altijd ten goede. Hè? Huh? Wat moest ik nu gaan boven gaan halen? Zie je het toch niet liggen? Wat hij nodig had. Ik zie het niet liggen! Ik heb nog eens geroepen. Ah, daar. Gevonden. Haar chakosje. Dan is het nog goed dat. Dat ik nog terug naar boven kom, want mijn studiolamp was nog aan. Dat is niet goed. Ik heb mijn computer aangelaten, waarom? Ik ben toch binnen 14 minuten terug. 14 minuten. Dan kan ik verder de Q&A opnemen van YouTube. Tjoep. YouTube. Amai man, de straat is leeg. Mike is weg. Ik ben nu trekken weg. Valassa. Alsjeblieft, mademoiselle. Dank u. Graag gedaan. En hier is het lekker warm. Allee, tot ziens allemaal. You. Moet je nog iets zeggen? Gewoon zo met uw stem. Nee, oké. Voilà, bij deze rond ik deze fragment dan af. Tot later. Joe. Amai, we hebben bewaking thuis. Kijk maar. Twee mooie duifjes boven mijn appartementblok.
goed aan bewaken. Jullie zijn goed. Ik zeg, goed gedaan. In duiventaal. Nu zal ik het wel overnemen. Goed. Ja, en dan ga ik eens ook eens direct als sap beginnen aan mijn Q&A van YouTube. Ik ben nog eens een keer op en af moeten rijden, want dat zijn de kabelken was vergeten hier bij mij thuis. Anders was ik lang en al begonnen aan de Q&A van YouTube, maar dat heeft een klein beetje vertraging opgelopen. We gaan nu ASAP doen. Dus ben ik nu ASAP zo snel mogelijk bezig. Je hoort het, deur heel snel toe. Maar niet op slot. Lukte mij niet zo snel. En dan nu heel snel de Q&A doen. Van YouTube. Zo, ik heb net de Q&A opgenomen van YouTube. Dus bij deze is dat ook weer gebeurd. Nu zelfs heb ik nog een klein programma opstaan. Dus als we naar mijn ouders rijden. En dan ga ik ook nog wat familie kijken. En daar gaat mijn beeldscherm. Yay! Ik zat er nog op blauw. What the fuck? Dan moet ik er eens achterin gaan. En dan staat hem weer al aan. Kijk maar. Tadam! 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 Nog een keer doen dan. Tadam! Yay! Het werkt weer. En voilà. Ik ga de computer even afsluiten. En dan mee bezighouden nog met andere zaken, zoals de afwas doen, is hier eens wat borstelen, noem maar op. Ja, voilà, bij deze. Dan ook het papier weggooien, want ik heb redelijk weer al wat gekregen. Hier de van de ACV. Hier nog iets van de ACV. Dan hier van het groen. Groen. Mijn loonbrief. Nu te raden, zieken van Vlaanderen. Hola. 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 Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Stembureau nummer 23. Koutermanstraat 2. Daar moet ik dus zijn. Oh fucking hell. 9 juni. Ah, ze hebben het toch opgestuurd. Ze hebben het opgestuurd. Ik dacht van, ze gaan dat vergeten. Hè. Maar niet dus. Ik hang het hier op mijn magneetbord. Dat ik het zeker niet vergeet. De stemming is verplicht, staat er. Dus, wat staat er op de dingen? Verkiezing van het Europees Parlement, de Kamer van Volksvertegenwoordigers en van het Vlaams Parlement van 9 juni. Administratief arrondissement Tongeren. Gemeente 3570 Alken. De stemming is verplicht in drukletters en dan nog eens mooi gemankeerd. Gelieve u zondag 9 juni 2024 tussen 8 uur en 14 uur met deze oproepingsbrief en uw identiteitsdocument te begeven naar het hieronder aangegeven lokaal waar uw stembureau zich bevindt. De verkiezing van 13 leden van Europees Parlement, 12 leden van de Kamer van Volksvertegenwoordigers en 16 leden van het Vlaamse Parlement. Stembureau nummer 23... Sporthallen De Alk, lokaal en adres Koudermansstraat 2, 3570 Alken, namens het college van de burgemeester en schepenen, algemeen directeur Pascal Giesens en burgemeester Mark Pinksten. Voilà ze. Ja, yeah. Shit, ze zijn mij niet vergeten. Ze zijn mij niet vergeten.
Dat zijn we niet vergeten. Oké, dan gaan we verder. Dan weer van politiek. Politiek. Oh, daar is Mijn kameraadje. Mark Pinkster. Je staat er wel eigenlijk wel heel mooi op, hè. Heel mooi staat je erop. Echt waar, Mark Pinkster. Ik heb een hele mooie foto gemaakt. Even kijken als je nog ergens op staat. Ja, daar is ze. Daar achterin. Ziet je het? Daar is ze. Mensen. Oké. Dan hebben we nog Open VLD. Dan nog een keer Open VLD. Ik heb die dus 2 keren gekregen. Dus dat gaat allemaal de prullenbak in. Want ik kom me daar toch niet mee bezig met de politiek. Met dat politiek gedoe allemaal. Voilà, ça. Of weet je wat? Ik gebruik dat als wc-papier. Nee, jong. Zot mensen. Ik gebruik dat niet als wc-papier. Voilà. Ik ga jullie laten. Ik zie jullie allemaal straks terug. Yo. En ik ga ook niet riskeren om gaan te wandelen of zo. Of nog een kleine wandelvlogje te maken. Want zit dat daar eens aan. Ik ga het niet riskeren dat ik niet weer al in een onweersbui terecht kom. Hallo allemaal en welkom nu op de Q&A van YouTube. Even mijn YouTube kanaal erbij pakken. Dan gaan we zo door naar vlog 1823. Daar zijn 14 reacties op gekomen, toch wel tamelijk veel. 3321. Wat zit jij voor een watje? Het regent 2 druppels en jij durft daar niet door te rijden, Soefin. Niets is fijner dan je goed voelen in je eigen lichaam. Wat wil jij bereiken? En dan een juice, dus die reclame zetten we gewoon af. Want de onweer zit hier echt hier, hè. Allee, zien jullie allemaal zelfs terug. Hopelijk kan ik je nog weg geraken. Want we waren nu onderweg richting Evelien en Glenn. En nog een andere persoon. Ja. Zo. Ja, binnen watje. Ga van mijn grond, dat had jij dat niet aan de hand, Soefin. Ga van mijn grond, dat had jij geen... niet aan de hand, Soefin. Ben je de slimste wereld bezig over zijn grond, waar zijn grond totaal niet is. E-mail. Dimi, weer niet werken waarschijnlijk hierdoor. Een ijskoud water heb ik gezien. Nee. Ik ben gewoon gaan werken. Jij weer eerste hulp toegediend maand? Ja, ik heb de eerste hulp toegediend. Hebt jij de hacker zijn e-mail gehackt? Nee, ik heb die e-mail niet gehackt. Dat was gewoon een simpele paswoord wat hij erop heeft gesmeten. Of het was gewoon om mij angst aan te jagen. Ik weet het niet. Boef, nu zeg jij eens de waarheid. Want ik was de big loser. Weer al, jawel. En ik heb de standen al even aan de meer. Ja. Dat ik de big loser ben in Rummy Cup. Ja, dat weet ik dat ik de big loser ben in Rummy Cup. Dan. Boef, opnieuw. Stop met zeggen dat je probeert om een livestream. Je probeert niet. Jawel, ik probeer wel altijd mijn best te doen. Ik ga nog een keer eens opzommen wat ik allemaal alleen doe. Content maken, werken gaan, content in elkaar steken, mails beantwoorden, Instagram berichten beantwoorden, X berichten beantwoorden, website in orde houden, ook tijd spenderen aan mijn lieverd Bea, ook tijd spenderen aan mijn goede vriendin Chris, ook tijd spenderen aan mijn goede vriendin Evelien, ook tijd spenderen aan mijn goede vriend Glenn. Dat doe ik dus allemaal alleen, hè. Dankjewel. Bij deze. Dan weten jullie dat. Ik ben dan vaker met je community bezig zijn. Oké. Dus dan gaan we eens verder. Dan.
2.20. Je zit te janken dat mensen te dicht op u geparkeerd hebben. Hoe je dat oplost, parkeer op de officiële parking en niet op Benny zijn grond. Daar ze. Boef gaat zich ook eens bemoeien. Dan Marcel. Ik pak die kritiek gewoon maar op. Ene oor in, andere oor uit. Voilà. Marcel, leuke video. Doe zo verder. Dankjewel. Daar geef ik wel eens een hartje op. Voilà. Dan, waarom moet jij onderhandelen met X-Land? Weer geen geld om terug te kopen? Nee, het is gewoon om onze vaste plaatsen daar te behouden en terug te mogen gaan zitten waar wij altijd zitten. Dat is daar een perfecte plaats. En ja, ik vind het leuk daar te zitten. Voilà, daarom dat ik een klein beetje moet onderhandelen met X-Land. Auw, en nu schrijf ik er wat uit. Dan, Not a Rapper, opnieuw. Chrisje heeft het makkelijk met Rumiko, want die heeft geen metalen beperking. Dat kan goed zijn. Bea heeft hulp nodig met Rumiko. Ja, Bea heeft soms dus, eens hulp nodig met Rumiko. En je moet daar niet bij schrijven van lompe geit, dat zij is geen lompe geit. Iedereen is slim op zijn eigen manier. Punt uit. En als jullie daar moeilijkheden mee hebben, dan zoek je maar in een andere kanaal hè, voor daar zo van lompigheid en al op te schrijven. Maar ik laat mijn vriendin niet uitmaken. Dus, Not a Rapper, doe het alsjeblieft niet. Zij is niet een lompigheid. Zij is slim op haar eigen manier. Punt uit. Ik ben slim ook op mijn eigen manier. Jij bent slim op uw eigen manier. Punt uit. Iedereen is slim op hun eigen manier. Dan Scopotropa. Ik ben hier voor die schele e-mailmaatje. Shoutout naar mij. Ik ben je grootste fan. Voilà, bij deze is dat ook gebeurd. Daarna gaan we door naar vlog 1824. Daar zijn 12 reacties op gekomen. Superatel, stop gewoon met uw rommel Q&A. Je antwoordt letterlijk nooit. Het is, oftewel, ja... Nee. Het is gewoon de vragen negeren. Of het is gewoon gelijk een spast zeggen. Dat is uw mening. Ja. Wanneer mag ik terug op Discord voor vragen te stellen voor de Q&A? Zeg je nog altijd niet op Discord? Dat is eens even kijken. Ik ga eens heel snel bij mijn instellingen kijken. Verbanningen. Ben je de slimste, zat je daartussen? Nee, je zat er niet tussen, dus ik weet niet waarom je daar altijd zag daar rond, dat jij bent gebannen op Discord, want je bent niet gebannen op Discord. Ik ga ook nog eens in de dingen kijken, welkom en regels, eens even kijken, de B van Ben je de slimste. Nee, Ben je de slimste, je bent niet gebannen, want je zat er gewoon niet tussen, want je bent zelfs niet gejoined in mijn kanaal. Voilà, bij deze, dan weet je dat. Dan, jij mag met mannen afspreken van Bea. Je hebt het haar gedwongen waarschijnlijk om dat te toelaten. Ik wil dat Bea op beeld zegt dat ze daarmee akkoord gaat. Of ik geloof het niet. Wel, dan geloof ik het maar niet. Wij hebben daar een discrete afspraak rond gemaakt en al. En ik hou mij daar ook aan. Dus, ik ga daar niet verder op in. Nee, Emiel. Ik ga er echt niet verder op in. We hebben concrete afspraken. En als ik daar niet bij houd, dan kan ik wel met de relatie spelen. Als ik mij daaraan wel aan houd, dan weer al wel. Je zit bivulle socialist. Hoe dat? Heb jij thuis ook nog zo'n hondenvoeder? Partij. Rood was het Vlaamse sociale politiek beweging op zoek rode partij. Rood was het Vlaamse sociale politiek. Oké. Okay. Dan gaat jij nu ook al weerman worden. Daar zit jij integraal bij deze veel te lomp voor. Voilà. Wij niet de slimste, hou je die kritiek is voor uw eigen. Voilà. Boef zei de pins. Hebt jij de ambulance laten komen omdat het heeft gedonderd? Sorry. Dat is echt loser gedrekt. Ik heb de ambulance niet gebeld. Die daar van boven heeft gebeld. Ik ga geen namen noemen.
maar die daar van boven heeft gebeld. Ik had gezegd dat het niet nodig is. Ik was een klein beetje onderkoeld geraakt, punt uit. En met een warme deken rond mij kwam dat allemaal terug in orde. Ja, ik heb een epileptische aanval gedaan hier op de oprit. Maar binnenin. Dat toch de ambulance dan was gekomen, heb ik dan wel gevraagd voor een check-up. Punt uit. Dan boef opnieuw. Je hebt niet gezegd dat je diarree kreeg omdat het onweer. Emiel, waarom praat jij altijd zoals Benny iets zegt? Zit jij wat gefrustreerd, maat? Nee. Ik ben gewoon gefrustreerd omdat hij telkens keer iets zegt waar ik parkeer. En dat komt mij te strot uit. Voilà. Dan Emiel, opnieuw ga jij stemmen op de sossen roden. Ik weet het niet op waar dat ik ga stemmen. Ik weet het totaal niet. Het kan zijn dat ik zelfs gewoon onpartijdig ga stemmen en gewoon... Joink, alles rood gaat kleuren. Allemaal, alle rode bolletjes rood gaat kleuren. Dan is mijn stem toch sowieso ongeldig. Wie weet. Dimi gaat voor elk kwaaltje direct naar spoed. Ja. Slaapt Bea gewoon de hele dag? Nee. Bea slaapt niet de ganse dag door. Dan zitten we... slaapt Bea? Bea slaapt wel heel veel. Bea heeft heel veel rust nodig. Maar daar gaan we binnenkort nog wel iets aan doen. Dan zitten we aan vlog 2825. Daar zijn 5 reacties op gekomen. Seaman. Dimi, leuk spel, Una. Mag ik ook eens meedoen? Kom eens gerust af voor eens Uno mee te spelen. Dan, oh ja, dus ik kan dan wel eens doen. Bijvoorbeeld zo'n locatie af te huren. En dan bijvoorbeeld zo eens een... kaartspelavond doen of een Rummikub-avond doen. Ja, dat kan wel eens leuk zijn. Even in de hoofd houden. Oké, en dan Benny opnieuw. Jij moet toch nogal tijd hebben met spelletjes te spelen. Wij moeten een huishouden runnen en hebben integraal geen tijd voor die achterlijke spelletjes te spelen. Als jij dat achterlijke vindt, ga dan naar de spelproducenten en zeg van... Ja, jullie brengen spelletjes uit, dat is zo achterlijk dat jullie dat uitbrengen, want dan kunnen de mensen hun huishoudelijke taken niet meer doen. Ga daar dan klagen, niet bij mij. Dus, dan moeten ook die geschatspelletjes ook dan niet meer zijn, dan gaat het leven nog veel meer saaier zijn. Zij blij dat dat er is, Benny. Zij dat er blij. En zo heb je ook meer sociaal contact met elkaar. In plaats van bijvoorbeeld achter de computer wat te gamen en al. Oké, je hebt wel sociaal contact, maar niet je hebt alleen maar virtueel contact. Niet in het echt, in real life. Voilà. Not a rapper. Als je Uno speelt, kun je dan tenminste vullen met de kaarten die jullie afleggen ofzo. Deze is echt stom. Oké, dat pak ik wel eens mee, Not a rapper. Dan zal ik dat bijvoorbeeld... monteren op een houderke en dan zo in een timeslapje maken terwijl dat we dan nog eens Uno gaan spelen. Robin, leuk dat je Uno gespeeld hebt met je mama. Kan niet wachten op de volgende vlog. Huh? Ik heb niet met mijn mama gespeeld. Studio, dat is zijn mening. Waarom weer saaie vlog? Je kan beter bij ze kijken. Ik niet meer. Oké, als jij niet meer kijkt, ja, dat is jouw eigen mening hoor, yo. Yo, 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 yo. Radio 777, eens even kijken of dat wel echt bestaat. Radio 777. Ja, maar die hebben wel precies, ah jawel. Eens even kijken, oei. Die website is zelfs niet online. Haha. Oké. Nee. Radio 777 is zelfs niet meer online, die website. Dus even luisteren als daar nog muziek op is. Is aan het laden. Staat er... Nee. Lol. Radio 777 staat er zelfs niet meer tussen. Wauw. Wauw.
Studio Yo. Wat is website? Want ik wou daar eens echt eens op gaan kijken, maar Radio 77 bestaat dus blijkbaar niet meer. Oké, okay, dan zijn we door naar vlog 1826. Daar zijn 3 reacties op gekomen. Marcel, goede vlog, Dimi. Dankjewel. Een hartje. Leuke vlog, Dimi. Keep it up. Oké, okay, dankjewel. Opnieuw weer een hartje. Beetje saai deze vlog. Mijn mening. Oké, okay, als dat jouw mening is, dan is dat jouw mening. Dan gaan we nog naar vlog 1827. Daar zijn 10 reacties op gekomen. Dan Spikentje. Eerst kijken naar eigen. Jij bent zelf een brakkenchauffeur. Oké, okay, oké. Okay. Als jullie dat denken, dat ik een brakkenchauffeur ben, dat is jouw mening. Maar ik probeer nu echt ongevalvrij te blijven. Ja, ik heb een terug in een deuk. Ik weet het in mijn kabinet. Dus jullie gaan sowieso zeggen, ik heb toch wel weer een deuk in een kabinet. Ja. Maar vanaf nu tot heden dat ik geen accident meer veroorzaakt. Ah wel, ik wil daar een deal op maken. Als ik een jaar, dus ik zal vanaf zeggen vanaf 1 juni, dat is nu zaterdag, 1 juni, tot en met 2024, tot en met 1 juni 2025 ongevalvrij blijft, dat ik eens een hele mooie giveaway ga doen. Help mij er dan wel aan denken, hè mensen? Help mij er dan wel aan denken. Dus een giveaway bijvoorbeeld, een Steam game of een Epic Games game. Of een Ubisoft game, je ziet het maar. Goed. Oké, okay, dan Seaman, een leuke video. Dankjewel, weer al een hartje. Mensen met een mentale achterstand moeten ze integraal uit het verkeer halen. Daar ben ik eerlijk in bij deze, voilà. Oké, okay. Als dat uw mening is, dan is dat jouw mening. Maar mijn mening is, die mensen kunnen ook rijden. Zelfs met een mentale achterstand kunnen die mensen ook rijden. Want je spreekt niet alleen van mij uit, maar voor andere mensen die een beperking hebben. Dus dan moet je ook denken, dus de gans bewel dan kan dan niet te goed functioneren, want daar komen heel veel mensen met hun eigen vervoer gaan ze daar werken. Dus, en dan als je hun eigen vervoer dan afpakt, hoe raken ze dan op het werk? Sommigen gaan dan daar in paniek inschieten van, ja, ik heb geen auto, ik raak er niet, dit, dat, dit, dat. Geen dat tevoren gaat komen in de maatschappij. Ik wil nee. Dus, Benny, als je zo'n reactie plaatst, houd dat voor je eigen. Dan opnieuw, als er iemand is die andere weggebruikers in gevaar brengt, zit jij dat. Jij presteert het om 4 ongelukken op 1 jaar tijd te maken. En dan zult jij eens verkeersles aan ons geven. Gij moogt integraal al blij zijn dat gij nog een rijbewijs hebt, Soefen. Ik ben blij dat ik nog altijd een rijbewijs heb, ja. En hoe ik het vroeger altijd deed is, niet het grijze kantje, maar gewoon wit-zwart nemen. Puntjes op de i, zo moet je rijden in het verkeer. Zo heb ik het geleerd. Zo zal ik ook altijd aan de rijden. Nee, ik pak nu ook al het grijze gedeelte bijvoorbeeld. Ook zal eens de rode lichten geven van de grote ring van Hasselt aan de Ricordaar. Daar heb je een volle lijn. Dus ik ga nu tegenwoordig altijd naar de derde rijvak toe. Naar de derde rijvak toe, omhoog van dan kunnen ze mij ook al niet meer aanrijden. Als ze bijvoorbeeld onder de plakkaat staat van de E313 Antwerpen-Brussel. Voilà. En dan reageert hij er nog een keer op. Gij kent er niks van. Gij, de grootste brokkenpiloot van België, gaat ons even vertellen hoe wij moeten rijden, Soefin. Ja! Dan 4.24, dat boeit niemand, Soefin. Wat was dat dan? Allee, weer een reclame. Even skippen die reclame. Of ja, 22. En 22 of
jaar 22. En Warhammer 40.000 Gladius Rik. Oké, dus dat ik daar probeer wat Engels te praten. Oké. Dan Sam, 2482. Hey Dimitri. Hey Sam, alles goed? Bij mij gaat alles zeer goed momenteel. Morgen weer al een leuke werkdag voor de boeg. Leuk in Globachem. En ja, oh, ik kijk er weer al naar uit om kunnen gaan te bestickeren en al. En ja, en terug gaan in te tasten. Dus het gaat redelijk goed. Dus ook qua liefde gaat het redelijk goed en al. Dus bij deze. Not a rapper, zo'n slecht Engels. Ik weet het, my English is very, very, very bad. En ik wil ook al zeggen, sorry ervoor. Waarom doe jij zo superieur in het verkeer? Jij maakt 4 ongevallen in fout op een jaar. Not a rapper, gaat jij ook dan al beginnen? Als er iemand anderen in gevaar brengt, ben jij het met in de wagen te stappen. Ik ga daar niet meer op in. Ik ga daar echt niet meer op in. Nee. Dat is... Zo van die comments, hè. Dat duwt mij gewoon naar onder toe. Maar, vroeger, hè. Maar nu, niet meer. Dus ik heb nu een deal gemaakt met jullie. 1 juni 2024 tot 1 juni... tot en met 1 juni 2025. Als ik dan ongeval vrij blijf, eigenlijk dan ook nog langer. Dan, ja, dan doe ik wel eens een giveaway. Boterham Vlogs, versta niets van jouw Engels. Ja, my English is very, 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 very bad. Ik geef het ook eerlijk toe hoor, Boterham Vlogs. Dan 1828. Ben je de slimste? Saai. Oké. Ben je de slimste opnieuw? Dat boeit niemand van de achterlijke spelletjes. Ben je de slimste? Wat zit jij het weer voor te lezen? Denk jij dat wij achterlijk zijn en niet weten soeven? Ben je de slimste opnieuw? Nu zit jij stoer te doen van ik neem de trap voor mijn conditie. Bij u thuis zit je te lui en te mottig om tot op uw parking te lopen in plaats van uw frigobox op mijn grond te zetten. Oké, nu ga ik het weer al heel leuk zeggen hoor. Ben je de slimste? Nu is je geest toe te doen, van ik neem de draf van mijn conditie. Bij u thuis zit je te luid en te mottig tot op uw parking te lopen, plaats van uw vriegenbox op mijn grond te zetten. En dat heeft hij dus 2 keer gezegd. Dus daarom dat ik het nog een keer zo eens zeg van, ik ga zo eens reageren. Voilà. Dan ben ik de slimste opnieuw. Hey Dimi, is dat een Turkse luister die daar tegen het plafond hangt? Hè? Mijn auto. Naar is. Ik zie toch niks tegen mijn plafond hangen? Nee, ik heb daar nog gewoon geen lampenkap rondgehangen op mijn kamer. Nu weet ik het, ik was even aan het denken, oké. Okay. Not a rapper, kan Bea eens zwijgen als jij de boodschappen laat zien aan UB? Not a comment, of geen commentaar. Doe niet maar sporten, een goede edit met je klappen in je handen. Dankjewel. Oh, ben ik blij om. En ook een mooie glimlach. Oh, dankjewel, dat maakt mijn dag weer al heel goed. Dankjewel om naar de Q&A te kijken van YouTube. Ik zie jullie allemaal de volgende keer terug. Ja, als ik terug... als ik nog wat fragmenten ga doen, ik ga nog niet de vlog nog niet afronden. Tot straks allemaal. Zo, nog de laatste hand nog aan het leggen met het opruimen. Voilà. Een paar dingetjes weggooien. En dan kan ik vertrekken naar mijn ouders. Wat ook gebeuren. En het is zo aan het regenen buiten. Dan krijg ik zelfs ook nog mijn dingen mee.
Mijn wasmand. En mijn zilverkleren. Yay! Kan ik dat ook nog even gauw toch doen? Ja. Ik ga eens te trekken in mijn ouders. Want trouwens is het al 5 uur. Ik wil jullie meenemen naar buiten toe. En je te zien hoe slecht, hoe weird dat dit is. Het is slecht weer van de dag. Slecht weer van de dag. Allee. Zie je dat? Het is overal aan het druppelen. Maar de temperatuur valt wel redelijk goed mee buiten. Alleen het is gewoon nat buiten. Het is gewoon nat. Het regent. Het regent, het regent. De pannetjes worden nat. Er kwamen 2 boerinnetjes aan die vielen op zijn gat. Klits. Nat. Ja, dat zal nooit uit mijn hoofd verdwijnen, die liedje. Allee, mensen, tot straks allemaal. Ik kreeg mijn auto niet aan. Ja, die stond op stuurslot. Oeh, zelfs heb ik al copyright claim. Tegenwoordig gaat het wel redelijk snel hoor, bij YouTube. Die copyright claims. Oh. Ook zelfs met die Center Parks filmpje heb ik het daar moeten dempen. Omdat daar toch een liedje op stond die copyrighted was. En al. Ach ja. Shit happens. Shit happens. Allee mensen, ik ga jullie nu laten. Ik zie jullie allemaal straks weer terug. Wanneer weer. Kijk eens. Hij staat in mijn wagen. Jawel, dankjewel ouders om weer op mijn was te doen. Dankjewel papa, dankjewel mama. Dat ik zo ouders heb. En zo ouders moet ik wel heel goed kunnen koesteren. Dat is wel waar. Dankjewel. Valessa, en dankjewel en shout-out naar mijn ouders. En nu ga ik terug richting mijn thuis vertrekken. Dan zal het wel richting 5 uur zijn. Dan moet ik nog even iemand wakker bellen. En dan, ga ik de vlog nog monteren. Was sorteren. Dus ik ga jullie nog allemaal eens hebben zo, gezien. Ik ben terug thuis aangekomen. Dan, ik heb dus de was meegekregen van mijn ouders. Dus jullie hebben dat juist gezien in mijn vlog. Dus nu ga ik dat sorteren. De keukenhanddoeken. Oei, het is al 5 uur. Ik ga eens even iemand opbellen. Keukenhanddoeken. Daarna de t-shirten. De broeken. Washandjes tot en met. Oho, zijn er weer al veel, dat is goed. Dan schoteldoeken voor mijn tafel schoon te vegen. Daarna dikke blouse op de dikke blouse. Voilà. Handdoek. Hup, zet erin. Dan heb ik nog een onderbroek. Voilà. Daarna nog een dikke blouse. Voilà. Weer al een paar onderbroeken. Daarna weer al keukenhanddoek. Een broek. Een broek. Oh man, ik heb veel broeken vorige week gedragen. Wat kousen. Daarna nog een broek. Deze doe ik morgen aan. Dat is mijn werkbroek. Deze, dat is nog een kous. Dunne blouse. Kleine blousekes. Onderbroek. Check. Kleine handdoek voor badkamer. Check. Grote handdoeken. Check. Dan zie je wel hoeveel keer dat ik mij ook doucht. Dus heel vaak. Voilà, en nu is mijn wasmand leeg. En nu nog overal gaan sorteren in de kasten. Dus de kleine blouse bij de kleine blouse. Onderbroeken bij de onderbroeken.
De washandjes bij de washandjes. Noem maar op. En dan, wat ik nu dan ook nog ga doen, dat is mijn computer opstarten. En als ik dat allemaal ga wegleggen, ga ik mijn bestanden laten overzetten op mijn computer en mijn vlog in elkaar steken. Top. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet hier onderaan niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet op belletje te drukken. Dan blijf je op de hoogte wanneer er een nieuwe vlog, video of een livestream is. En zoals altijd... Yo. Bye.